Ja, ik denk dat we steeds stappen vooruit maken en dat voel ik gewoon aan allerlei dingen die er gebeuren. Er gebeurt natuurlijk ook wel eens iets waarvan ik denk, dat had ik liever niet gehad. We hebben pas een heel klein vechtpartij, ja niet klein, we hebben echt wel een vervelende vechtpartij gehad. Maar ik hoop dat mensen op het eiland wel snappen dat dat op middelbare scholen ook in Nederland wel eens gebeurt. Dus wat je doet als school is dat je er heel snel bij bent en dat je natuurlijk daarna alle nazorg treft die je kan doen. Maar wat ik ook even wil vertellen, want een uitvloeisel van het feit dat we met z'n allen zo meer school zijn. Ik denk dat de collega's van de SGB zich heel erg collega van elkaar voelen. En ik denk dat het heel belangrijk is voor de jeugd van Bonaire dat het onderwijs, als je er bent, altijd doorgaat. Want dan heb je ook de flow dat je in de volgende les, als je een uur tussenuur hebt, dan ben je niet meer zo gespinst als dat je was als je van de ene les naar de andere gaat. We hebben echt een moeilijke periode gehad, zo'n 2 jaar geleden. En we hebben ook een tijdje heel voorzichtig gedaan met onze financiën. Maar langzamerhand krijgen we weer, ja, zoals dat heet, vlees op de botten. En ik denk het meest specifieke doel wat ik kan zeggen, als je zegt technologie toevoegen, dan wil ik eigenlijk voor alle 1600 kinderen het mogelijk maken dat ze allemaal een laptop krijgen in bruikleen van de SGB. Daar hoeft niets voor betaald te worden. Wij willen dat uit onze eigen financiering doen. En daarmee maken we het mogelijk. Onze wifi is al helemaal goed geworden. Er zijn eigenlijk alleen nog op het mbo zijn nog problemen, maar er wordt hard aan gewerkt. Als je op Liceo komt, valt nooit meer uit. Leerlingen horen we daar ook over. En onze boeken worden steeds digitaler. Dus we moeten ook de kinderen van Bonaire in die digitale wereld, die buiten ons om is, ook erin brengen. En dat is eigenlijk mijn belangrijkste doel voor de komende jaar. Nou ja, we kijken als mbo terug op een geweldig jaar. Dat is natuurlijk begonnen met het behalen van de basiskwaliteit. Maar wat ook vooral heel mooi is dat wij als mbo nu steeds meer kunnen inspelen op de behoeften van Bonaire. Dat betekent dat we BBL-trajecten zijn gestart. Dat wil zeggen werken en leren. Voor de kinderopvang, waar er ontzettend veel aan het veranderen is, hebben we 2 hele mooie trajecten zijn we gestart. Voor de horeca hebben we een koksopleiding gestart in het Papiamento. Dat is nog nooit gebeurd. Ik denk dat dat hele mooie ontwikkelingen zijn. Nou, verder is het zo dat we de afgelopen maanden bezig zijn geweest om te kijken naar studeren in de regio. Wat kunnen wij als Bonaire betekenen voor eilanden als Aruba, Curaçao? En waarom? Omdat wij denken dat het gaan van je eiland naar Nederland, dat het een enorme cultuurshock is. Hoe gaaf is het dan als je op Bonaire terecht zou kunnen? Dus daar zijn we heel erg mooie stappen aan het maken. En het is denk ik heel goed om te vertellen dat wij als VMBO en MBO heel erg goed aan het kijken zijn naar aansluitende leerroutes. Ja, wat ik vooral toewens aan de leerlingen en de docenten is van rust lekker uit. Want wat ik gezien heb in de afgelopen weken, het is een lange periode vanaf de regatta tot aan de kerst. Je merkt het aan de studenten, want ze moeten hard werken bij ons op het mbo. En de docenten ook, dus rust lekker uit en kom vooral weer vrolijk bij ons terug. Wens? Ja, voor leerlingen en voor de docenten hetzelfde, een beetje happiness. Be nice to each other. Wees een beetje blij. Geniet van elke dag. En dan volgt er vanzelf ook werkplezier en voor de studenten en de leerlingen uiteindelijk een diploma. Bom, então o trabalho com nós dura mais ou menos 2 dias. Nós preparamos turcos, nós warananding, pading, e agora nós estamos saboreando DJ. Kung nga ba ko alumno na, dapat fácil pa na, nanda sige instruksyon. Sim, nós seguimos instrução logo não tem quase, dus em feite não coisa bastante fácil, dus ela logra bom. Como niya po mirabe como docente na aya ki pa ko aya escolar. Uma hobby excelente, fantástico. Hobby bom. Desde o desejo? Tá para nós seguir vai adiante. Aya escolar abay hobby bom. Mi tem par de grupo que muito nanda hobby motivar. Nanda contento também com e caminha com nanda agora aqui desde sector com nanda e está bem no hobby bom. Leuk. Que cota é mensagem que o juffrouw tem para o aluno na? Mi mensaje está para nós seguir duro, para nós mirar outro como team aqui na escola e para junto nós podemos motivar outro também para ir adiante e assim na outro área turmucha por
Hal e anya e esnan ku ding ku slag tambe panam por slag. Es teorie. Simiwaka pa anya escolar teko award aqui, pessoa anya escolar não acaba ainda. Mita mira conosco muito nang virando mais disciplina, mais estrutura, então seguro nada mais motivada também. Para nós alunos nang mita bimbek toch na parte motivação e disciplinação, pessoa mita hanya ku se nós que para nós muito nanta motivar, nós mestre do nang meta. Então para nós do nang meta, nós mestre envolver nos alunos nang dinamismo e desenvolvimento. Então, esse é echt motivar muito nang, então do nang echt meta para nang mes por seguir trare baje, então para nang mes para trás de na meta.